We zien hier op het hoofdgebouw van het Dokkinga College examens binnen Juster begon. Ja, een hele spannende tijd voor je, meneer Bus. Zeker weten. Het is bijna net zo spannend voor ons als voor de leerlingen. Wij hebben het wel vaker meegemaakt, maar het is wel spannend inderdaad. Ja. Nou hebben we een hele pret examens nog voor de boeg. We hadden er nu 2 hoorn, hè? Ja. Welke ben dat? Gisteren hadden we voor de HAVO Economie en MNO en we voor het VWO hadden we Nederlands. Je het examen kunst. Dat examen kunst, hoe zit dat precies in elkaar? Dat wordt via de computer afgenomen en dat bestaat uit gewone vragen, bestaat uit muziekvragen en beeldvragen waar ze op moeten antwoorden. Dus een heel veelzijdig examen. Nou, als correct examen kunst in. Hoe is het gaan? Goed. Gaat beter dan ik verwacht had. Ik had hem heel moeilijk verwacht, maar hij blijkt er wel wat mij te van. Wat voor thema's kwamen er onder oren al hier ouder? De hoofdcultuur in de 16e en 17e eeuw. En begin van de 21e eeuw en het tweede deel van de 20e eeuw. En dan maakt alle machtigst volle leren, lijkt het mij. Ja, ik ga heel veel oefenen. En daarmee denk ik dat ik best goed voorbereid ben hierop. Ja, nou zie je hem hier als examenkandidaat. Hoe bereid je voor op een examen? Want het lijkt me hartstikke spannend. Ja, dat is het ook zeker. En voor het ene examen kan je meer doen dan voor het andere natuurlijk. Zoals voor economie moet je meer leren dan dat je voor Nederlands moet doen. Dus dat is wel verschillend per vak. En als juist de economie hoort volgens mij, hoe je dat ging? Niet zo heel goed. Ik vond het echt een heel moeilijk examen. Dus ik ben benieuwd, maar ik verwacht er niet veel van. Ja, maar 2 examens op één dag, dat lijkt het mij wel heel erg dreig. Ja, dat is het ook zeker. We zijn nu net een uurtje klaar en dan over een uurtje gelijk weer. Ja, het is wel handig als je zeg maar even pauze hebt, kan je even naar buiten, even wat anders doen. Je kan niet 6 uur lang achter elkaar concentreren. Dus. Ja, Hester, had dan net het idee van, een werkexamen, ik ga nou als een idioot die boeken niet wanneer leren? Nee, want ik weet dat ik nou, als ik nou nog leren ga, zeg maar, ik kan toch niet meer 4 uur lang Nederlands nou nog in mijn holle krijgen. Dus ik kan nou zoiets van, ja, let ik maak shit wel en ik kan er meteen niks meer over horen. Nou is het voor de leerlingen dit hier oors als oorjaren, want oorjaren wisten ze zeker dat we van school komen krijgen een studiebeurs en dan kunnen we dwaan en leren wat we willen. Nou is dat net meer zo. Had het ook invloed op de keuze van vervolgopleidingen van de leerlingen? Volgens mij valt dat wel heel erg mee. Alle leerlingen die willen gaan studeren, die gaan ook studeren. Die hebben zich ook gewoon ingeschreven bij een HBO. We merken wel dat er iets meer leerlingen zijn die na de HAVO ook nog het VWO willen doen. Dus daaraan merken we wel dat de leerlingen iets langer bij ons op school blijven. En zodat ze meteen door kunnen stromen naar de universiteit en niet meer via de HBO hoeven. Ja, dat is wel een beetje frustrerend. Dus ik ben al sinds vorig jaar ben ik op gaan met mijn sparren. En mijn ouders betalen ik wat mij. Wanneer binnen examens van je slagen? Hoeveel procent van de leerlingen moeten dan maar een diploma hier aan ze voortrennen? Nou, het mooi zou zijn als we rond de 90% zouden zitten. Dan zou ik heel erg blij zijn. En Jo? Ik sluit me daar wel bij aan. Maar ik ben daar pas echt tevreden als het 100% is. Dus ik ben niet zo gauw tevreden helaas. Maar 90 zou mooi zijn.